kennen als de zus van Kevin. Ik kreeg er toen niet enkel een nieuw lief, maar ook een hele familie bij. Een warme familie met stuk voor stuk schatten van mensen. Lindsay, in het begin hadden we onze tijd nodig om elkaar te leren kennen. Maar stilaan groeide onze band tot iets hecht. En op de dag van vandaag kan ik zeggen dat je niet enkel mijn schoonzus, maar ook een echt goede vriendin geworden bent. Iemand met een hart van hout, waar je echt altijd op kan rekenen. En een fantastische meter voor een atletje. Lindsay en Jens, jullie zijn echt een koppel uit de duizend. Lieve Lindsay, 9 jaar geleden leerde ik je kennen als een mannenverslinster en een liefdesrivale. Tot je plots je grote liefde, gestrierde Jens, tegenkwam. Wat in het begin motten waren, bleken achteraf heel grote vlinders te zijn. Nu, 9 jaar later, kan ik met trots zeggen dat je mijn beste vriendin bent, dat ik iedereen zou willen toewensen. Ik hoop dat we samen nog heel veel mooie momenten mogen beleven, want je bent echt een vriendin voor het leven. Jens, jij moet beseffen dat je heel veel geluk hebt. Jij zal vanavond vertrekken met een fantastische vrouw die heel veel van je houdt. En jij, Lindsay, jij zal vertrekken met een adembenemende jurk en een prachtig bruisboeket. En voor ik het vergeet, natuurlijk wil ik heel graag meter worden van jullie volgende kindje. Lieve Lindsay, hoewel we elkaar al langer kenden, hebben onze mama's kindjes, gelijk we altijd zijn, onze band hechter gemaakt. Een zwangerschap samen beleven is toch altijd iets speciaals. Al gauw werd me duidelijk dat je een vriendin voor het leven bent. Een hartvriendin. Iemand waarop je kan rekenen, die het hart op de juiste plaats heeft. Je bent kortom een fantastische vriendin, mama en vrouw. Drie jaar geleden leerde ik je kennen als schoonzus. Toen ik Niels leerde kennen, werd ik met veel warmte in de familie onthaald. Voor Sonja en Johan was je ook de allerliefste schoondochter, tot ik erbij kwam. Ik kijk er naar uit om binnenkort buren te horen en elkaars deur plat te lopen. En onze oogappel Nolan mag ook op bezoek komen wanneer dat hij wil. De meeste mensen klagen dat je je schoonfamilie niet kan kiezen. Het leven gaat immers niet altijd over rozen. Maar als ik had mogen kiezen, had ik jullie sowieso als schoonfamilie uitgekozen. Lieve Lindsay en Jens, we zijn elk op een andere manier in je leven gekomen. Maar vandaag zijn we door jou samengebracht als bruidsmeisjes. Om de mooiste dag van je leven op de eerste rij mee te mogen maken en om aan je zijde te staan. Lindsay en Jens, jullie vonden bij elkaar zelfs meer dan dat jullie durfden hopen. Bij elkaar ging jullie hart pas helemaal open. We wensen jullie daarom oprecht alle geluk toe. Veel liefst de vier bruidsmeisjes.